natuurlijk dat de belastingen verhoogd worden. Er is een opstop gekomen met een aantal periodes in de Woud- en Brandsteken. Dus, en nu moeten we natuurlijk altijd maar opletten dus dat we die belastingen aanhouden. De toename ook natuurlijk niet aanhouden, zodat we niet te maken hebben met belastingverhogingen, zodat we niet te maken hebben met een opstand en een brandstichting. De opstand zal er hier niet in zitten, alleen maar feestjes bouwen. Beste vrienden, ik wil eerst eens weten wat zometeen gaan de scheperen, burgemeester en de gemeenteraadsleden en de mensen van het feestcomité gaan die gratis bier uitdelen. Maar ik wil zo een keer zien waar ze het liefst moeten komen. Zijn er mensen hier die doorstellen? Even laten zien. Zijn er hier mensen? Hier zijn er niet veel. Zijn er hier mensen die doorstellen? Dat komt goed. Ik kom even tot haar. Zijn die mensen die luisteren? Je weet het wel dat je naartoe moet tot nu, dames en heren, maar eerst ons studiohuis. Zeer belangrijk, zodanig dat die punten hier zeker niet gaan opslaan in onze Oudenaardse breinen uiteraard niet. En dan gaat zich de schepen van feestjes hier in John Adam hier van zijn tankje samen met schepen verklaren de burgemeester. Dat is aan de ene kant. Ja, wordt er al geblust? Ja, alleen schepen Green is voor iedere keer niet houden, dus ik ga beginnen blussen. Voilà, even zwaaien wat het moet zijn met dranken. En dan gaan we nu beginnen met de dranken in te delen. Ja, je ziet. De scheperen, de gemeenteraadsleden zijn ten dienste van de bevolking. En dat is zelfs op de bierfeesten het geval, stel je voor. Het leven kan een strijd zijn, dat is wel duidelijk. En nu maar hopen dat de huisje begint te branden. Maar dat zal wel niet evident zijn, denk ik. Schepen verkameren, hoe zit dat ook? Je hebt dat hier al goed bekeken. Dat gaat perfect lukken, want de burgemeester en John Adam, die kunnen vuur maken als gedaan. Hola, dat moet er wat zijn tijdens die schepencolleges dan. De soldaat vlak, geen probleem. John, dat gaat goed komen. Jij gelooft erin? Oké, dat komt goed. Voilà. En dan is het de bedoeling dat heel dat studiohuis in brand gaat. En zo lang wordt er gratis bier gegeven. Klaar? Je mag het een beetje aanmoedigen, want die politici die mogen wel een beetje werken hier aan spenden, schepen, verenigingen gaan we moeten. Ja, en dan komen de Oudenaardse bruidjes van Roman en Liefmans eraan. Die zeggen we hebben speciaal gekozen om de schepen van feest te geven, het studiohuis te laten in brand te steken, maar anders gaat die al die bruiden zelf uitrekenen. Dus hebben we gezegd, steek geen maar in brand, dat we zodanig veel bier kunnen geven aan de mensen. Kom concentreren, balansen. Ik krijg de instructie, hoe dieper hoe beter, John. Dat moet een bekend gevoel zijn bij je, maar ik kan er niet over uitweiden. We gaan geen stop doen. Voilà. Beste vrienden, ondertussen kan ik nog even checken. Wie gaat er zo meteen uit de bal van Peters? Ja, dan gaan we dan je subiet opkuisen, zodat we dan niet meer van de show gaan genieten. Morgenavond is het ook feest hier in de Grensverband. Samen met Level 42, met Frank Boeien en met Wild. Goeie vangst, hè. En zonder ons Slagerfestival. En natuurlijk niet te vergeten, beste vrienden, de Rode Duivels. Zondagavond. Onder andere te zien op de parking van de Jubilees. Van harte welkom. Het is allemaal gratis en we openen de deuren daar om 7 uur. Voilà, begint zo stilletjes aan toch wel een beetje vuur in de pan te komen. Goed zo. En nu maar branden en nu maar bruintjes geven. En hoe langer dat spel brandt, hoe meer bruintjes dat er zijn. Goed zo. Wie denkt dat de Belgen gaan winnen morgenavond? Oh nee, watjes. Wie denkt dat ze gaan gelijk spelen?
wat de voorbije matchen op de kubus ook al gedaan is, altijd uitgekomen. 2-0 morgenavond en een goal van De Bruyne op penalty. Dus we gaan elkaar spreken morgenavond. En nog, het is overmorgen, want precies, het is nog wel vrijdag vandaag. Oké. En nu helemaal in de fik geraken dat spel. De brandweer was bij extra mensen gekomen, dankjewel ook aan de brandweermensen. Omdat ze dachten van ja, als we moeten blussen. Maar als de John zijn vuur begint, is toch voor zwaks gezicht in indruk zijn. Wie heeft er nog geen bier gehad? Wie heeft er nog geen bier gehad? Jongens, het zal moeten vooruit gaan. Over exact een kwartier dan begint het volgende optreden van Bart Peters. En nadien ook niet te missen, Discobar aan moeder, die ook een feestje gaat bouwen tot 3 uur nog. Dus zeker niet te missen. We moeten dat vuur daar binnenin zien in te krijgen. En een keer dat dat lukt, dan is het weg. Kunnen we misschien afspreken, dames en heren, als de morgenochtend die nog hier op zijn vrienden zit, zijn gastvrouwelijke, dat je wakker maakt. Want dat gaat er niet aan komen. Wat weet jij dan? Oh ja. Je bent dus iets gaan afwerken. Ik wil de mensen ook bedanken van de dienst openbare werken in de Paalstraat. Dat zij dat huisje in elkaar hebben geknutseld. En ik heb het idee toch dat we denken, we gaan die schepenen daar op 4 stoven. We gaan zorgen dat dat niet te rap dropt als ze veel werk hebben. Dus ik denk dat je de Paalstraat een keer gaat moeten trappen met handen. En nu is dat. Nee, maar nu is het eerst afgevoerd. Op de kampioen, waar waren de loop met Is er iemand die om 4 uur moet thuis zijn straks? Is er nu 5 uur? 6 uur? Niemand? Ja, natuurlijk. Daar ben ik gerust in. Er begint schot in de zaak te komen, dames en heren. Er begint echt schot in de zaak te komen. Het vuur zit er van binnenin. Ik denk dat we nu iets moeten houden zijn. Dus als er nog pitjes komen, ruitjes komen, dan is het nu het moment. Steven, zijn in contact van de vriend? Ik dank Ik zeg, dat moet er niet maandag namiddag, dan moet er iets zijn. Ik denk dat we allemaal, nu zijn we vertrokken aan onze heren. Nu zijn we weg. Voilà, weg met de extra belasting. Weg met de dure bruidjes. Nee, de goedkope bruidjes. Daarvoor zijn de bierfeesten. Oh, ze oei. Doe maar iets wat geen is, je kijkt, je moet je niet vertellen, we gaan maar niet gewoon vertellen. Want je zit er met je vuur. Het is ideaal om dit hier om dat te doen. Heel lekker. Ons 16 jaar zo. Dus dat helpt allemaal. Kan ik even proeven? Ja, nu zit 4 er helemaal in, jongens. We zijn niet precies wat temperatuur betreft dat de Côte d'Azur van alles.
Ja, toch wel ter verduidelijking. Misschien dat het iets sneller komt, dat is geen bier. We moeten niet nog trachten. Mogen geen zorgen, we moeten niet nog trachten. Straks gaat er geen aan die slangen aan is. Oh my god, we staan wel in de midden. Jawel, ik heb het verstoren. De essence en de vette vormen van het ding wordt Ik vind dat we de mannen van de brandweer een heel applausje mogen geven, dames en heren, want zij komen hier in de voor de mannen van de brandweer! Wauw, dank jullie wel jongens. Het is voor hen eigenlijk ook niet het feest, ja. Dan moet hier zo op je knieën aan de wand gaan zitten, hè. Het leven kan toch gezond zijn. Ik denk dat ze nu snel willen blussen, dat ze allemaal een bierfeest kunnen beginnen doen. Nu heb ik het door, nu heb ik ze door. Dames en heren, kijken nog eens goed naar, want als de markt wordt vernieuwd, dan zal dat niet kunnen op die nieuwe markt, die een fantastisch mooie markt zal worden. Dus we gaan er nog eens met z'n allen van genieten. En dan zijn het daarna weer fantastische bierfeesten met onze vernieuwde markt, dus wat dat betreft geen probleem. Voilà ze. Ik denk jongens dat je meer gaat moeten roepen als iemand ziet komen met drank. Want anders zeur je niet gewoon aan de ene kant bij de indruk. Sorry, Volkan. Ja Wim, ik vrees. Ja, er is hier met drank. Wie moet er komen? Wim, is onderweg.